Warning. Do not attempt any of the stunts you're about to see. Helpen, of lukt het wel? Eén keer. Kijk dan, hier, kijk dan niet gek met zijn trui hier. Hey, hier, later en de tyfus. Is dat goed houden? Hey. Oké. Before you pray, before you speak, before you spend, before you ride, before you quit, before you die. Move! Wacht even. Wacht. Kijk al die camera. Kijk even niet, ja? Moment. Ga weg. Nee joh. Hey. Oh. Ja, Giet. Doe maar. En die. Ja. Weg. Niet. Hey. Blijf zitten. Lekker. Like it, Tachi. Ja toch? Like it. Lekker. Later. Tyfus. Hoi. Oké. Kunnen we 6 krijgen. Hoi. Wat dan? Kunnen we 6 2G. Hoppa. Lekker. Maar die dacht dat er laat een biertje bij staan. Maar dat denk ik niet, vriend. Ja? Ik heb wel even dorst natuurlijk, snap je zelf ook wel. Ja. Dat is een report. Oké. Watch out. Oh, wacht. Lekker. Zo. Die brieven is die... Massa-explosie, 3 keer. Massa-explosie. Zet hem maar aan. Zoen. Yes! Move. Oh, this shit. Lekker. Lekker hoor. Maar Scream 3. Ja? Funky. Volgende keer. 170 gram. Dat gaat beter in. Weg. Lekker hoor. Gek de boete, ja. We wouden eerst wat kleins doen. Ja, toch Daar gaan we het direct doen. Brand erin, vriend. Ja toch? Ziet eruit. Weg. Hij is uit. Hij hier. Fuck off.
Cobra 6 2G. Paaltje. Dingen. Wintertron door. Eerste vallers Koen. Reset. Terug. Nou, dit is gelijk even. Ja. Ja toch? Tuurlijk doet hij het. Lekker hoor. Ja. 50 meter traak. Gepimpte zooi. Met aan het einde die rockets. Oh, dat toch? Die losse dingen Ja. nagelegd. Ja. Weg, hoor. Dan sta je in beeld. Lekker. Very nice. Yes. Later. Tunder 30. Time fuse. 4 gram? Ja. Hoppa. 30 gram. Bueno! Whistling Thunder 30. Storm 98. Ahí. Aquí. A la izquierda, más a la izquierda, no, aquí metido la carátula, aquí mira. A la izquierda. Más. A ver, ese. Eso es, gracias, tío. Eso! Oké. Whistling. Plastic, hè? Oh ja. Oh, ik heb een stukje van mijn poot. Very nice. Ja, krijg je geen poot aan? Lekker. Later. Tyfus. Nee. Zo'n tijd of 5. Nee joh, ja? Triplex, hè? Triplex, oké, vast erop. We zijn nog verder in de huis. Vasthouden, hè? Nee joh, weg, hè? Die mij nadoet. Gooien. Oh ja, Gooi. Zo. Lekker. 8 jaar veerstel. Ja, nee, maar dan krijg ik daar de schuld, toch? Later. Zo beginnen we gaan. Triplex, oké. Hier, Tristan ook bij. elkaar? Ook helemaal gek met streepjes? Ja, 2,5. Ja, oké. Waar ga je nou mee, man? Ja. We hebben nog even. Discussie. Dat is Achie en Cowboy, discussie. We gaan allemaal heen, man. Aan. Hoppa. Ja. Goeie boys. Juist. Hoppa. Lekker. Die was goed. Ja, die is goed, hè? Die was lekker. Pas hem erop staan. Maar de etage. Vlinders hier. Nou ja. Ja, het vlinder weg, ja. Mop blitzknal. Hoppa. Bijna in de doos. Ja. Het knapt allemaal op hetzelfde Lekker. rotjes. Blijf er zo. 3 Cobra 6. 2G.
Kijk Arabier. Blaas je heel in. Fik erin. Zijn we weer! Oh, dan kwam we tegen mijn poot aan zeggen. Op de akkies hè, zijn Kom we tegen mijn weer! poot aan zeggen. Zijn we weer. Auw. Top of zo? Ja, later. Tyfus. Schudden voor gebruik. Is het goed? Lekker. Lekker hoor. Zeker. Oké, kom eraf. Wacht. Ja. Ga weg, gek! Mafkees. Tuurlijk, 20 euro. ARS. Victory. Op stijls. Zo, kom. Hoe thuis zijn de fikken? Hoi. Ja, toch? Kijk, een nieuw spelletje. We beginnen met de Corleone toch? Laten we even doen. Ja, jij bent van de grafkrammetjes. Steek maar een van die grafkrammetjes. Ja, steek maar aan, maat. Gooi hem al weg. Oh, wacht even. Ik sta op blok. Nog één. Dat twee tegelijk, gelijk stoer. Zo, steek maar de kleuren. Nou, maar goed toch? Ja. Dat was Corleone. El Capone. Al Capone. Ja. Mafia collectie. Pyro Shopping, inderdaad. Ook een nieuw. Ja, Die is eruit. zo. Dit zijn best Ja, hoor. 2 gram bestaat. Van wie? Kijk eens. Die had het in Tenda's. Ja. Tornado detonant, kat goed viert. Hier. Maar genoeg gelul. Steek erin, grammetje. Kijk hoor. Nou, zo ziet de doos eruit. 11 euro of zo, tientje zo'n prijs. Ja, dat zijn wel prijzen. Nou, even testen. Ga ik Dat moet twee, wel goed zijn. ga ik twee tegelijk. Ja. Maar die is wel hard, ouwe. Die is wel goed. Helemaal gek. Voor die 2 gram. Ja. Agressieve flash. Ja, niet normaal. Lekker. Later. Mafia collectie. Juist, Bonfito's. Ook nieuw. Ja, die zien er zo uit. Oh, die zijn wel langwerpig. Ja toch? Hoeveel gram? 10. Ook 10 Ja, gram. ook 2 gram Oh, per maar stuk. van 2 gram per stuk. Perfect erin. Zo. Hoppa. Ga ik twee, wacht even. Wacht hoor, sorry. Twee tegelijk weer? Ja, Ja, tuurlijk man. lange lont, kan makkelijk. Zo. Goeie lont ook. Goeie lont ook. Hop. Oh shit. Oh. Kijk uit, misschien schieten. Kijk. Knal best. Hier Esclaviel Ja. en La Ja, Petarda. Petter, inderdaad. 5 stuks. 5 stuks, ook nieuw spul. Er was eigenlijk nog een derde, maar die was uitverkocht. Dus die konden we er niet bij kopen, zeg maar. Dus dat is ook allemaal 9,5 gram. 7,5 gram. Bij jou 7,5 gram. Ja. We beginnen eerst met die suffen. Zo. Zo, mooi Ja, dingetjes. ja. Doen we een blauwe en een oranje. Juist, zo is het. Oké. Kijk, ja, gewoon even een. Je moet net die lont. Ja. Zo. Spulletje. Knalt goed. Ja joh. Oké, Dat waren die dus. dat was hem. La Petarda. Mooi spul. Later, tevens. Mooi. Oké, La Esclaviel. La Esclavit.
Gedeelde 5, reken maar uit. We gaan helemaal niks meer doen aan die grafkrammetje. Rekenen kennen we niet meer. Zo, hebben we nog kleurtjes? Nee, alleen groene. Hey, dit is wel gek, dit is Dus, met zo'n... Lachen, zullen we zo vasthouden zo? Ja, Ja, joh. Kijk, ja. helemaal gek. Ja, Victory. Je kan niet ver gooien, zijn licht, man. Zo, man, nee. Spulletje. Kijk hier. Echt wel goed spul. Oh, ja, kratertje. Nee, zo. Blijft al die shit op staan. Goed spul. Wel prijzig, maar wel goed. Dit was het spulletje, zeg maar. Zo. Dit is het nieuwe spul van Parashopping. Oh, even omdraaien. Ja, dat waren ze dus. Dat waren ze, maar de klappers. En nu doen we ze allemaal één voor één vergelijken, zeg maar. 5 achter elkaar. Video komt eraan. Hoi. Oké. Vergelijk een keer. Deze en die. Die vallen wel mee. Dat was de Ja, kleinste, die zeg maar. Dat was die 1 gram. Dit is hier die 2 gram. Zo. Zo, nou. Goed lontje. Oké. Kampjes, monetje. Ja. Deze is dik, ja. Of die is die andere dikke, ik weet het niet. Marketeren, hij zijn allebei gek. Zo, nou, ik weet het niet hoor. hard toch gepikt. Ja, joh. Zo. Nou, goed. Ja, wil jij hem ook nog vasthouden voor je video? Ja, nee, nee, is niet goed voor de kinderen, hè. Als we weer zeiken. Knalt goed. Dat Knalt goed dat spul inderdaad. Later, Pevers. Hoi. Leuk spul. Klik erin. Pik erin. Juist. Wel lachen. Zo, dat is ook wel eens gek, man. Mooi, hè? Mooie kleur, man. Ja, hè? Mooi helder. Zeker. Dichtbij. Zo. Zo. Gaat ook goed, hè? Ja, gaat goed, man. Mooi. Helemaal blauw hier dan. Zo. Die oranje duurt nog langste en die blauwe. Ja. Die blauw is mooi, hoor. Hey. Mooi helder, lichtblauw. Nou, lachen. Mag toch? Mooi. Mooi spul. Zeker. Ja. Nou, dat voor die 8 euro, 6 euro geloof ik. 6 euro. Lekker. Hoi. Yes. Vergelijking. Bijna alle vlinders en, ja, en nitraten zeg maar uit België. Merendeel vlinders. Uit België. Oh, uit België. Proost ouwe. Proost ouwe. Uit Spanje natuurlijk. Veel lekkerder weer dan in België Ja. hoor. Speencrackers, compersers. Ja? Weer. Hoppa. Helemaal gek. Helemaal gek. Oké, let's go. High-tech. Ja, voor mij komt niet eens aanstaan. Maar maak uit, we gaan gewoon door. Geef niks. We hebben nog zat. Ik ga hem nog Kut, een keer zo. doen morgen. Oké. Oh, hier. Nou ja. Wat heb je hier? Xulatro. Cilatro. 4 keer. Pik erin. Hoppa. Hoppa. Lekker. Die? Wat is dit? Kan ons nou gewoon een pik erin. Ja, dat is de nummer 3. Oh, ja, champion nummer 3, hè? Lekker. Doe maar. Gek, ouwe.
Nou, die met time. Ja, dat is met time fuse. Detonator. Kijk je. Trainer detonanten. Zo. Ja, dag. Ja, gas. Die wacht maar lekker. Zeg wat in nummer 4? Of die? Nee, dit zijn die champions nummer 3. Detonanten, categorie, wegwezen. En 2 tegelijk. Lekker. Hier. Oh. Lachen nog, hè? Ja. Nummer 4. Nummer 4. Verderop. Ja, goed doet. Lachen man, kom eens naar verrotten. Dit is, oh ja, Megatrons. Oh shit. Hier. Megatrons 5. Nummer 5. Beetje hard. Ja, goed uit. Heel gelijk achter elkaar. Kom. Kijk uit. Daar. Lekker hoor. Deze? Boomax. Boomax inderdaad. Estalella. Hop. Nog één. Hop. Tegelijk keer. Een pieporen vriend. Wat is dit? Elgato. Super Cabanito. Ja, hoppa. Nummer 5. Vlinde. Lekker. Trainer Roggel. Tuinfuse. Ja. En nu Azul. Haasté. Hoppa. Wat is die andere? Oh, mega massa-explosie met 2 tegelijk. Ook lekker, hè? Dat waren ze. Nou, dat was hem. Wel even lekker knallen hier. Oké dan. Gek. Helemaal gek, ja. Later, tyfus. Leuke vergelijking, Spaanse vlinders. Nice comparison. Hoi. Hi, boys and girls. Zijn we weer. Zo is het. Zo. Staan ze naar de bier. Cherokee nummer 4. Hier, Pyrostyles bij me hier zo. Van Platon. Ja? Grammetjes. Grafgrammetjes weten. 8,5 gram. 5 stuks denk ik. 5 stuks. Ja. Heb je aansteken bij je ook? Ja. Nou, het ziet er zo uit. Vlinders. Oh, een beetje zo, dan gewoon gooien. Ja, dan zien we wel waar ze terechtkomen, hè, toch? Oh, ver gooien hoor, hé. Ja. Die vliegen. Oh. Ja. Ja. Hoor dat doorgalmen. Ja, joh. Lekker hè? Later, tevens. Cherokee Junior. Dat was dit. Hoi. Ja. Silba en Itroenio. Dus Silba en Troenio. Ja. Pyrotechnica Estalella. Dat is een omlabeling van de Atomicos. Van de Atomicos inderdaad. Ja. Dat is een ander pakje. En ze zien er zo uit. En we hebben gehoord dat ze, ja, sommigen die tegenvallen en die doen het niet, maar dan gaan we het even merken. Dus dan doen we gewoon weer 5 tegelijk. Zo, of anders misschien een heel pakje tegelijk, als die leuk zijn. Als het goed is vliegen ze. Oh, Dus we gaan het zien. ver weg. Ja, gewoon gooien. Ja, zo heel ver. We gaan eerst 2 testen. Kijk wat ze doen. Niveau. Ja, dat valt wel mee. Valt wel mee. Nou, nog een keer. Ik kun rustig mee door. Ja, natuurlijk. Ja. Duurt lang hè ook. Ja. Hup. Dingen duren lang man. Hier. Nou ja. Niet slecht, we gaan gewoon door. Atomicos vlogen verder. Ja, of niet? Atomicos die vlogen om je oren heen inderdaad. Stookje die zo.
Gips. Zo, ik dacht gips. Hij kwam met zijn reet hierheen. Ik ben al genoeg geraakt. Ja, nu wel hè? Ja, nu al. Ik ook. Zo in mijn bek, joh. Grafdingen. Vuile, vieze graf. Cholera. Jezus. Later. Tyfus. Kutzooi. Hoi. 20 vlinders. Twee shampoo nummer 3. Dan hebben we alleen dit pakje. Het is nummer 4. Kijk, fik erin straks. Helemaal gek. Gelijk voet hem weg hè. En nou. Zo. Maar ging er wel even een paar Paar even dingen. massaatjes. Voep. Traag 20 meter. Ja. Pyro shopping. Oké. Pyrotactuur 6 zo. Ja. Platon. 1.3G. Eindbom. Fik erin. Wacht maar. Hoppa. Lekker. Wow. Gewoon goed. Lekker smeulen. Very nice. Troje de vallen door Rockets. 4 keer. 4 keer geclusterd. Ja. 64 gram. Pyrostyles is even bezig geweest. Kijk eens. Ja, we konden niet anders, want de stokjes waren afgebroken in de tas, zeg maar. Weet je wel? Die grafpolitie. Ja, is ook die dat. stok uit je tas. En we zijn volop bezig geweest. We hebben het ding al 6 keer, nee, ja, nou ja, zoveel keer heen en weer gereden. Dus nu doen we het zo, zijn we er gelijk vanaf. Kijk of het lukt. Kijk of het lukt. Dus, lekker hier tegenaan zo. Ah, je zit strak hoor. Ja, tuurlijk. Steek jij die een aan? Ja, wacht eens, stel. Je vuur aan? Ja, wacht. Nee, dat meen je niet. Doe maar eens even. Ja, 1, 2. Oké, juist. Hij ging brut. Oh, massa. Ja, hij deed drut. Hier, kijk maar. Ja. Hey, hier zit nog een lotje aan, gek. Leg hem tegen het hek aan dan. Ja. Kijk wat hij doet. Ja, weet ik niet. Geen massa dus. Nee, oh, hij is open. Ja, doe maar gewoon. Ja, weet ik. Ja, rustig. Kijk dan overheid. Oh. Kom wel, sta daar. Ai. Nee. En ik zag er hier ook een. Kijk, hier. Hier. Kijk eens. Ja, maar kijk hier. Zie je, is veel te dik, weet je, om een massa-explosie te maken, zeg maar. Ja. Maar hij ging wel brut. Ja. Oeh, ja, brut. Ja, leuk. Later. Tyfus. Ja, het wordt een beetje nat hier. Tyfus, sorry. Kijk maar. Hier denkt Valencia lekker droog, maar volop regent. Later. Dag. Ja. Jongens, zijn gewoon eens. Hey, Maar ik heb gehoord, deze nog wel eens gelijk bij de knallen. Ja, Wat is het? deze, zonder dat ze opstijgen, trouwens. Ja, ik ken soms. Ik heb een stokje afgebroken. Ja, Toen... dat is de vuurvent badge. Ja. Slecht. Ja, kijk maar, ja, hier. Nou. Train Rocket van Lucky. Zeg iedereen dadelijk op YouTube. Zij zegt voor vuurvent, weet je. Ja, natuurlijk. Twee tegelijk, Ja, drie. twee, Stijls? die kant op, dan komt de bonkje in en is die kant op. Ja, bewegende beelden, maar dat maakt niet uit. Ik knip er wel even. Het hele hek. Oké. Wat doe jij? Ja. Ja? Oké, wacht. Ja. Wat doe je nou? Ja, maar het dopje was nu. Weg hè? Juist. Want hij kent Ja, ze ja, gelijk ja. knallen hè? Dat gaat hij. Gewoon goed. Goeie. Ja, zeker. 3-2 Rockets. Vuurvent raket. 4 interview, stikjes op. Kijk, komt er niemand? Nee, hè? Oké. De politie. Oké. Hier, ik ben eens. Niet eronder. Nee joh. Ah, zo is het. Kijk. Zo is die echt goed. Ja? Ja? Massa-explosie. Fik erin. Weg. Oh. Zo. Je was gek, vriend. Kijk dan hier zo. Ja, joh. Appa. Lekker aan een biertje.
Ja toch? En me gek. Later. Tegen me aanhouden. Hier ook. Hoi. Hier ook. Ik ben niet aan te wassen. Nou, vuurtje aan het werk. Moet je er geen sticker op plakken, vuurtje? Ik heb jou plakken. Hè? Oh. Niet mijn gezicht heeft, Friekie. Lekker hoor. Doe nou eens rustig, joh, vuurtje. En laat zakken dat grafding. Oké, Victor in bos. Ja! Lekker. Hey! Knallen goed? Ja joh, die zijn echt goed. Ja joh, boys. Die zijn mooi, die blijven goed. Trainer Rocket nummer 7. Later, tevens. Hoor. Met de cowboy. Toen er wel door. Elgato vuurwerk. Ja toch. Zouden jullie die doppers niet ook even uittrekken, boys? Wat denk je? Hallo, We moeten alles alleen doen We hier. moeten gewoon niet allemaal in één keer de lucht in. Ik heb Nee, we niet steken voor jullie in. Wacht, we op de grond. Klootzak. Oké, deze twee dan, kom. Ik steek hem aan. Helpen, lukt het wel. Ja, nou gewoon. Kijk, ik ben niet gek. Ik zit met de trui hier. Nee, hier, later in de tiek. Ja. Oké. Allebei eentje. Dat maakt tering uit. Ik moet wel een aansteker hebben. Hier moeten we eens een aansteker gaan zoeken. Ah, ja, hier. Kijk, dit is Ja, steek aan. Ja, hier. Steek aan, boys. Jo. Hoppa. Lekker. Nou. En nou? Ja, weet ik niet. Nog één. Kijk. Nog eentje? Ja, ja, voor de gein. Wacht even. Kom even hier. Eén keer op de grond, joh. Tuurlijk. Nee, joh, gek. Hier. Gewoon één keer op de grond. Hij is echt de biel. Even één keer op de grond, zo. Lekker. Staan in een pakketje. Hoppa. Lekker. Hey, Goed toch? deze gelijk? Ja? Gelijk een hele filmpje. Ja, toch. Zo laat hij hem niet invallen, is hij weg. Hey. Kijk op. Ja, vuurtje. Gewoon goed. Lekker. Later. Tyfus. Hoi. Hey, Friekie. Kijk, heb je Friekie hoor. Die is er ook bij. Oké, wat zo? 4, wacht. Champion nummer 4. Nummer 4. Nummer 4. 10 keer. Met je doosje, joh. Victor in. Weggooien. Oh, Luc jongen. Weer dichtbij, Lucie. Hey, die vuurtjes kan niet gauw hier, joh. Even kijken. Goed. Later, tyfus. Hoor. Hoi. Frikje, helemaal gek. Recht hè. Weghouden. Ja. Ja, wacht hier. Kijk zo, hier. Ja. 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 Steek aan het ding. Hoppa. Even hier. 60 gram. Hier. Tropic Truenius. Tropic. Lage Tropics, ARS. Genoeg houden hoe het. Goed gaan we? Nou, hier, pak mij dan. Kom op dan. Ik kan mijn camera kut bij. Uit je hand schieten, of? Nee joh. Hij moet niet in die buis pleuren. Nee, zonde. Ik zie het al voor dat het een keer gaat. Wegpijl. Ja. Kijk eens zo zwerven. Ja. Wow. Nee, wat een groot ding, joh. Harder man. Ik had zo harder verwacht, ja. Kosten die dingen dan? Ja, tientje. Tientje. Ja? 10 euro. Die is een 12. Ja, nou, hier. Nee, rond op. Alles. Waarom? Shit.
Moet je niet doen, Zie je? jongen. Nee, er is toch niemand. Ik zag het toch? Ja. Gewoon een zachte pleurisding nieuw. Ja, dat zijn echt knakerdingen. Ja. Vergelijkingkie. Oh ja. Dat is een goeie. Nou ja, ja. Nee, draai. Oké, vergelijking. Ja, die is gek natuurlijk. Hier, Jorge. Hop. Zo, hè? Hij ging ook lang door. Ik zag helemaal dat hij daarin ging, ja. Nee, hij ging ook lang door. Ja. Oké. Nou. Dat was deze steringzooi. Oké. Later. Kijk, lekker Oké. hoor, boys. Gepimpte mat. 500 schots. Met boommax. Hoe heet het nou? Champion nummer 4. En Cilatro. FP3 small. Eindbommetje daar zo. Ja, Oké, waar ga je naartoe rennen? Daar. die kant ophalen. Oké, allemaal daarin. Ja, juist. Oké, victory. Juist. Er zijn nog een paar over. Maar jullie steken gewoon gelijk zo aan. Kringetje. Allemaal erop. Zie je wat meer fles erop moeten doen? Ja, eigenlijk wel. Ja, maar dat hadden we niet meer. Joh. Dat was allemaal Dan kut. steek ik die Steek jullie maar aan, ik ga het niet aansteken. Nee, Cilatro. Ja, weg. Juist. Hoppa. Jongen, gooi eens die kant Trueno op. Barreño. Ja, is goed, joh. Trueno Barreño, time fuse, Elgato vuurwerk. Gaat dat zijn? Ja. Hoppa. Oh. Ik weet niet waar die andere is. Ja. Hij lag er nog. Ik dacht al, gek hier. Wat? Hey. Lekker. Lekker, voor dezelfde klap die nek houden. Ja, zo. Zeggen we dan nog, Guy? Later. Hoi. En die duim, hè. Ja, dat is mij af. Hoi. Dat zijn die grafdingen van verleden keer die op mijn klauw had gedaan. Klootzak. Kamikaze. Wacht even. Hey, wat moet Nee, je doe nou? niks, ik gooi hem weg. Hier. Ik had een trainingsbroek, hè. Ai, ach, ai, kut. Kijk. Ja. Jammer, joh. Kamikaze. Kijk, vergeet zo, boys. Ja, zeker kamikaze. Weer uit. Het gaat gewoon uit. Dus, heb je hem in de koelkast gelegd of zo? Ja. Heb je, is er in Spanje, moet je in de koelkast? Kijk, want daar gaat hij een keer gek. Kijk, zo'n trainingsbroek. Ja, ik ga hem weggooien hoor. Pleur weg, man. Nee, dat is gek houden. Pleur weg, man. Ja, joh. Grafding. Ja, weg joh. Ja. Ja, joh, hier, man. Kamikaze, blaas je zelf straks, hè. Hij is terug. Hier, wacht, daar weer, wacht. Nee, op die. Wacht. Leg deze voor, deze pre-burner. Oh ja, preburner, ja. Ja. Dag. Ja. Jawel. Ja, trouw die dingen niet. Kamikaze, blaas je zelf even op. Kamikaze. Ja, dat is 3 steps, 3 van die... Lekker. Er komen 3 dingetjes uit. Wat doe je? Ja, hier. Zie je? Gek joh. Ja, Afkijken joh. kinderspul. Vuurwerk is vuurwerk. Ja, we hadden het daar weg hoor, hè, voor ons. Ver, hè? Stinkgips. Actief, mijn vinger. Ja. Grafdingen. Ai, mijn klauw. Ah, mijn klauw gek. Ai. Jullie gooien al wat gif naar je toe. Zo, dat zijn gipschieters. Ja. Hier, kijk maar. Kijk dan. Kamikaze. Hier, wacht wel. Oh. Die wil ik Niet bij mij, de trainingsbroek, lul. AP, tevens. Ja, hier. Zie je? Very dangerous. Eigen scheld. Allebei gewoon, lekker verbrand. Karma. Dag. Kijk, vuurtje. Ja, weer gewonnen. Kijk dan, joh. Je gaat geen armband om, dus het...
Vuurtjes geraakt. Moeilijk, joh. Ik doe helemaal niet moeilijk. Ja, daar is. Kijk, Moet je de beschrijving nog even lezen? Of, Nee, joh, die heb ik al je kijkt dan niet. Kijk dan, hoeveel gram zit erin? 7 gram. Ja, iedereen wil die grafgrammetjes toch lezen, hè? Vleur hem die kant op, hè? Ja, 8 juli. Vuurtje, joh. Hey, ja, dat ding doet er weer niet. Ja. Hij doet het. Hij is uit. Hij is uit, Eentje is Cowboy! Ja. Vuurtje, joh, je graf aansteken, man. Hey, doppie, doppie. Lekker, zeker. Oh, hier zitten. Ja, wacht Ja, hier. Weet je, ik wil even goed gooien. Hè? Ja, wat goed. Jij steekt deze lekker. Ik steek deze. Ja, hier, wacht even, hier. De rest ga ik staan, ik hoef de gips niet tegen me aan. Wacht nou even, joh. Kut. Wat moet je nou? Je gaat me ook Exterminate de Rogato. Exulatro. ARS. Hoe lul ben jij? Allemaal Hey, fluitspul. moet je nog even die verpakking lezen? Ja, heb ik al. Parken Jara's van je. Die grafgrammetjes. Nou, fik erin. En nou is helemaal poppenkast hier aan. Verder, joh, kut. Ga weg, gek. Ik zeg verder. Hey, zo. Oh, die vleugel mag mijn kop, gek. Jongen. Verder, hè. Juist. Gewoon bij mijn hoofd, man. Zo. Zo. Lekker zwavel. Spulletjes. Lachen troep. Later. Tyfus. Dik je plet op. Hoi. Hoi. Ah, kijk tegen. En vuurtje. Later. Tyfus. Juist. Hoi. Hoi. Draai eens om. Hoi. Draai eens om. Kijk. Vuurtje. Kijk in. Kijk, wat een graf lullen, joh. Hoi. Kijk hoor. 6 keer Cobra 6. 6 keer mag Mag je de bierpijlenstijls? Geen kaart. Mag je de bierstijls en paardenstijls? Ja. Stijl. Paardenstijl Paardenstijl, stijl. Dat bij face, hè? Oké, naar beneden met z'n. Ja? Wacht even, met z'n. Oké, ik ben bezig. 1, 2, gas erop. Redden. Hoppa. Doppen schieten weg, hè? Ja, daarom ga ik hem nog. Deze Ja, daarom wil ik hem rechtop. Moet ik gewoon even laten zien. Ja, oké, ja. Hoppa. Komt er nog iemand aanlopen? Oké, fik. Wacht maar even. Snel. Nee joh, fik erin. Ik wacht helemaal niks. Wacht tot de keer komt of zo. Jo, weg. Lekker. Lekker. Dat is goed. Oké. Move. Lekker. Ja. Very nice. Very nice. Later. Tyfus. Hoi. Hoi. Hoppa. 20 meter. Oké. Strooksessie. Met het raket. Met het vuurtje. Nee, nog even. Toch? Grilletje op, even. Kijk hier, het raket. Ja, zeker. Ja. Dat is maar loodje. Oké. Oké, victory boys. Verder gooi je, verder. Hey joh. Ja. Kijk uit, Mickey.
er zit al een troep aan. Lekker hoor! Ben je nog een beetje luchtje? Een blitzknal hè? Aan de bliksbaan. Hier. In het water. Nou, Ja, leuk. daar toch nog een beetje tegen. Ja, Zeeland bent dit weer niks hè? Ik vind het helemaal niks. Ik vind het helemaal Een skrinkje. Funky. Victory. Dat toch? Lekker? Wel goed. Ja. Helemaal blauw. Schrijf bij weg. Funky. Vliegt erin zo. Lekker. Oké. Rechtse kring. Champion nummer 3. Dubbel ook bij. Vast ram. Not my face, hè? Wow! Massa-explosie. Wat heb je nou mee gedaan? Was een massa-explosie. Mass-explosie. Dat is een explosie. Ja, mass-explosie. Ben je 5 minuten gegooid? Everything is gone. Lekker. Lekker. Later. Lekker. Stevens. Juist. Lekker. Hoi. Zo. Lekker. Kom je nog in? Ja, het maakt keer. Op Peter. Die zijn echt mooie dingen. Leuk. Wat? 60, 25 euro? Ja, 25 euro. Vind Ja. het duur. Dat maakt niet uit. Later. Kom man. Kijk hoe hier die Moet je het wel doen? barbecue branden. Ja, af en toe doet het niet hè. Loop eraan aan. Ja, tuurlijk. Oké, eerst die. Lekker. Gewoon daar zo. Ja. En nou die. Dan krijg je boem boem. Kijk. Ja toch? Dan krijg je boem boem. Ja, toch? 3 keer 2 Neo Rockets. Nummer 7 in de grond. Dat is een gele label deze keer. Ja. Dus. Hier de 2. Ja. Maar die was ze gaan doen, hè? Wacht, ja. Ja. Jo. Wow. Lekker, 2 tegen gelijk aan. Lekker. Zo wie naar die lont gegaan. Wat? Zo! Oh. Nou, leuk. Ja, leuk. Leuk. Ja, weg. Nee, houd toch maar niet.
15 erachteraan. Hoppa. Dat toch? Zo maar voor de bal. Lekker. Oh, 3 keer echt. Eerst aan. Ja? Ja. Ja. Lekker. Ja, goed man. Tot waar de eerste minuut. Oké. Ja. Lekker. Rustig nou hè. Lekker man. Maak weg. Hoi. Vierde salute. Lekker. Water. Oh ja. Lekker! Mooie video jongen. 4 eens. Ik zei al, Ja. Houd de kut. Houd de kut, snapte, als mijn lontje zit, is goed. Kom graag, boys. Blaas je helio. Druk erin. Kijk, wil je niet mee kop in beeld allemaal? Ik moet nog wel even een pyrotorch hebben. Lekker. Gewoon goed. I repaired it, so it's nothing special. It's homemade. White peony. No, it's from China, but I repaired it. Oh, oké. White peony. Oké. White peony jongen, China's spul. Nou ja. Zo. Tering zo. Watch out. Ik zet ze thuis iets beter vast. Ja. Ja. Blijf goed. Ja. Blijf goed. Lekker. Stop het ding. Lekker. Is gek, joh. Water. Tyfus. Water en de tyfus. Die duim mee. En die duim en de smijl. Die.